Hoi mensen, het is te gek om los te lopen en vandaag zijn we met carnavalskriebels in Kelpen-Oorlog bij de Kuil-Truiters. Die zijn fijn aan het repeteren alvast om straks goed voor de dag te komen bij het jubileum. Gaat je met naar binnen? Wie lang speelt ze al met die? Ikzelf nu. Eigenlijk ben ik vanaf het begin met beginnen te doen, maar ik ga je op een gegeven moment een paar kleine kinderen en toen heb ik even een paar jaar ertussenuit gezeten. En dan kriebel je toch weer zo halen met te doen. Ja, dat brengt me allemaal onderwerp. Carnavalskriebels, heb ze die al als je bezig bent zo? Met de muziek eigenlijk wel, joh. Ja. Dat ga ik wel. Hey, en wie stelt je dat repertoire samen? Doe je dat samen of doe je het ene van uw club of wie werkt dat? Nee, dat werd eigenlijk een beetje gezamenlijk gedaan. We hebben wel op het moment een paar mensen die zich door eigenlijk echt kijken waren voor nu-stukken. Die zoeken eigenlijk het nu-stukken uit en die denken van dat is het voor de kapel, werd dat hier vurig lag. En als we denken dat het goed is, dan beginnen we eraan. Hey, en wat is het programma met die dag, met de carnaval voor de Kuil-Truiters, want zo heet je, hè? Ja, zo heet we. Ja, het programma is eigenlijk, we lopen eigenlijk die hele carnaval met de Rood van Elf met. Gewoon om stemming met te brengen. En hier in dorp, maar ook op recepties boetenaf natuurlijk. En hoe is het hier eigenlijk te doen in Kelpen-Oorlog? Hoe is het te doen? Hoe hou het wel? Ja, goed. Dit jaar hebben ze toevallig jubileumjaar. En hebben ze een feestlocatie uitgeroepen en dat is hier een beetje verder bij transportbedrijf Weijen. En daar gaat dan het grote feest gebeuren. En dan moet je nu extra goed voor de dag komen met de Kuil-Truiters, of wie heb ik dat? Ja, extra goed, extra lang ook. Extra lang? Ja. Wat is extra lang? Een jubileumsreceptie werd altijd heel groot. Er komen meer verenigingen en zoiets. Ja, en er werd toch een beetje van ons gedacht dat wij door de licht die een beetje opvullen en zo. Dus toch een beetje stemming erin proberen te maken. Ja, als ik dat zo hoor, dan zit je er aardig erin. En ja, qua carnavalskriebels, wie kijkt er tegenaan? Ja, goed, ik vind het altijd eigenlijk best wel heel leuk om te doen. Dus kriebels zijn er dan wel. Vooral als we nu weer het speciaals doen, dus dat is natuurlijk weer extra leuk. Hè. Ja. Ik geloof dat de heer kapelmeester weer met u wilt. Hij wil wel, ja, maar het is niet altijd dat we iedereen allemaal precies met moeten doen. Ik dacht het wel, want als ik er neer begon, dan is het zo gedaan. Hoe is de kleine trom? De jongen die normaal een kleine trom houdt, zit heel dik in de boetelijn, dus kan dik niet op repetitie zijn helaas. Is dit goed voor de carnavalskriebels? Ja, echt wel. Echt wel. Wie gaat het op de repetitie? Ja, dat is een lastige vraag. Krijg er wel goede zin van volgens mij. Altijd. We doen het ook voor de joeks, dat is het belangrijkste. Krijg er ook een beetje carnavalskriebels van? Ja, carnavalskriebels hebben het heel jaar door. Het heel jaar door? Ja. Dat was de eerste die dat zei. Heb je door het heel jaar door carnavalskriebels? Als ik op repetitie ben, hier wel altijd, ja. Ik ken gewoon veel te weinig komende letters steeds, maar dat is fijn dat ze dan toch gewoon halverwege kunt inschuiven van welke combinatie ze zin hebben. Ja. En ik zie dat de inzet eigenlijk hartstikke goed is bij dich, hè?
Ja, ik vind het leuk om te doen. Ja. Maar het is altijd inplannen in de agenda en dat is wel eens lastig. Maar het is gewoon leuk om te zien. Het is vooral ook gezellig. Ja. Hey, en die dag zelf, hebben ze dan ook, kent ze dan wel? Hebben ze dat goed ingepland? Ja, die dag zelf, dat probeer ze toch altijd vrij te houden en zoveel mogelijk te bieden zijn. Dat is toch wel heel erg gezellig. En ook alle, in het seizoen gewoon, die weekend en dagelijk met de vereniginghuis naartoe. Dat is echt de tijd inplant. Oké. Hey, en doe je ook allemaal zo'n beetje hetzelfde aan? Of wie werkt dat bij de QL Truiters? Ja, we hebben vaste kleuren en heeft iedereen zijn eigen pakje met wat is zelf soms, maar wel echt een vaste kleuren. Dus met roze en blauw, oranje, paars, dat zijn ons vaste kleuren. En dan zijn we een bondgezelschap. En neem ik zo meer aan. Ja, zo kent dat echt niet meer, ja. De week voor de kerstmis al flink aan truiten, niet? Ja, eigenlijk zouden we ook wat kerstnummers moeten repeteren, maar dat gebeurt niet. Hè. Waarom niet? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Die hebben we niet in het repertoire. Maar het was misschien wel leuk om een keer op te nemen. Hè. Ja. Toen zo'n lantaarnpol kost gewoon staan om Keursovers. Ja, was toch wel leuk. Hè. Ja, een romantisch idee. Hey, en ik heb het eigenlijk net ook al eens gevraagd, maar is het heel belangrijk dat er een moord werd geslagen op de trommel bij een Joekskapel zoals hier? Of het belangrijk is dat we die goede moord aangegeven krijgen door de dikke trom. Ja. Dat weten we eigenlijk niet, want dat hebben we nog nooit metgemaakt. Is dat zo? Hij doet zijn best, maar het is ook niet veel meer dan dat. Ja, dat zou je in ieder geval voor een hoop carnavalskrippels. Dus, we zijn een Joekskapel. We proberen met heel veel plezier te doen en dat gaat prima, ook als het niet helemaal strak in de mode is. Ja. Het zijn geen muzikanten, het zijn hobbyisten. Ja, wat leuk is. Ja. De man was dat net ervan zag, ze steeds mezelf stralend te lachen. Hij kan dat goed hebben. Ja, Hans? Super. Leuk, daar doen we het met. Allee, dankjewel. Dat is een aparte sap. Wat heb jij bij je? Niet bedoeld. €7. Ja, ik ken dich lekker met het verleden om even voor de carnavalskribbels te zeggen. Nou, je zit hier wel fijn verkleed mee inderdaad. Ja, dit kribbeltje al gaat meer als ons. Ja, wij zijn nog niet verkleed, maar dat doe ik nog even, maar dat komt goed. En wie komt het goed? Ja, wie de onder het erop aangeet, wie weer in een stemming komen na. Is er al iets gebeurd? En het belangrijkste vanwege de vaste... Ja. We zijn met een grote bus in de 11 van Elden naar wat één keer naar Maastricht geweest, naar het Friedhof. Een bus van 74 man. Zaten er wel met 30 in. Maar goed, we zijn er wel geweest. Met een heel clubje van Kelpe Oorlog. En dat was gewoon heel bijzonder. Dat is heel gezellig. Daar beginnen de kriebels echt. Samen uit, samen met ons. En dan lekker los gewoon. En samen op het friethof staan met Denen op die nummertjes. En pilsje pakken. En dan tegen iedereen aanstoten. En dan zeggen, wil je zo'n hapje eten? En dan komt er weer een hapje voorbij. Ja, dat is gewoon dat zijn de kriebels. Daar begin je het. Ja. Wat was voor dich het hoogtepunt jou bij de 11e van de 11e? Ik ben daar niet geweest. Bus kost niet met? Kost toevallig niet. Vandaar dat er een man te weinig in die bus zat natuurlijk. Du was verantwoordelijk voor die 40 lege zetels. Ja, dat denk ik ook. En dan stuurde er niet bus in die venster aan natuurlijk. Nou, zeg jij gaat, dan zul je het zomaar aan hebben kunnen liggen. En wat is het volgende wat jullie gaan doen voor de vastenavond?
Nou, het volgende is nu, we zijn jubileerentje. De carnavalsvereniging is jubileerentje. We bestaan 11 jaar en we hebben een jubileumweekendje. Dat is om precies te zijn 11 en 12 januari. 11 januari is de artiestenavond. Hier hebben we echt een topvierslocatie. Dus ik maak nog gelijk reclame, jongens. Een topvierslocatie hebben we met artiesten als Ronald en Karin, La Bamba, Spik en Span, de DJ's. En dan mis ik er nog één. Pop me zo even niet op. Maar in ieder geval, we hebben echt een hartstikke vol programma. Keertjes voor de vuurverkoop zijn te krijgen. Thanks voor Peters of Frituur Trefpunt. De kueltreers die nu al zeer dankbaar. Ja, en de dag erop hebben we echt een topreceptie. En die is ook op dezelfde locatie. Dat is op 12 januari om 11 minuten over 11. Is iedereen van harte welkom om onze vereniging te komen feliciteren natuurlijk. Tataan. Ja, tata, inderdaad. Dankjewel. Nou ja, alsjeblieft. Ja, misschien is het ook wel leuk om even te vertellen. Ik ben ook van de jeugdcarnaval. Ja, we hebben ontzettend leuke jeugdprins bij ons. En jeugdprinses. Jeugdprins Jelle de Juste. En jeugdprinses Suzanne. Ook niet helemaal onbelangrijk. Van de Co-Kids Jeugdcarnaval. De Co-Kids? Ja, de Co-Kids is de jeugdvereniging in Kelpen-Oorlog. En nou ja, we organiseren mede ook de jeugdcarnaval in het dorp. En dat doen we samen met Huub is er een van. En doen we samen een hoop vrijwilligers. Tuigen we dat fijn op. Jeugdige werkgroep hebben we er alle wil bij. Dat gaat hartstikke fijn. Flink het tegengewicht tegen die oude man. Oh nee, dat horen wij bij, ja. Ja, dat horen wij. Ja. Maar ja, het is wel heel leuk. Ik bedoel, we hebben nu echt jeugdigen erbij gekregen van de leiding van 16 jaar. En die zus dat ze nu dingen op beginnen te pakken. En dan hebben ze vastelovskriebels. Die jong, die hebben het inderdaad ook met de paplepel in gegoten gekregen. Ja, dat strollen zo gaaf. We zijn er eigenlijk heel erg trots op. Ik bedoel, we mochten wel... wie vanavond ook hebben een vergadering gehad. Ja, we zitten hier allebei. En we zijn net tegen een van, ja... Wie schoon het is dat die jong erbij zijn. En we zijn met 3 ouderen, ja. Ja, dat loopt vanzelf. Ja, je zit hier bij gezworen kameraden, dat is waar. Ja, ja. Het is toeval dat zoals hier treft, dat er wel zit op dinsdagavondje niet. Wegenleven. Ja, dat is goed, dat is goed. Dank. Dus ik zou er even op een proosten en op de vastelovens kriebels. Ik zeg vastelovend samen. Proost.